Ik ben Jasmijn en ik ben het zat. En wij als de Small Four hebben ons opgericht. Want wij zijn allemaal maatschappelijk betrokken studenten die onze eigen organisatie hebben, verschillende in Nederland. En wij als Small Four willen aan de media laten zien en aan heel Nederland dat studenten niet alleen maar lui zijn. Er gebeurt veel meer. Ik ben Sanne Bijk en ik studeer aan de Universiteit Utrecht. Naast dat ik een bijbaantje heb in de horeca en actief ben in het studentenleven, ben ik de voorzitter van Utrecht SAIF. SAIF is een studentenplatform voor sociaal ondernemerschap. Een goed voorbeeld van een project is Fitsi Foodsi, waar voorheen verslaafden en ex-daklozen hun geld verdienen met het stelen van fietsen, hebben wij hen geholpen met het opzetten van hun eigen onderneming. En nu verdienen ze hun geld met het geven van rondleidingen over hoe je het beste je fiets op slot kan zetten en geven ze je daarnaast een kijkje in het zwerversbestaan. Hoi, ik ben Michiel. Ik ben zevendejaars student. Ik zit ondertussen in de eindfase van mijn scriptie bestuurskunde. Naast het studeren probeer ik zoveel mogelijk te sporten. Maar eigenlijk het leukste wat ik vind om te doen zijn de maatschappelijke projecten die we opzetten met Stichting MOVE. Waarbij studenten en kinderen samen aan de slag gaan om hun eigen wijk leuker te maken en zelf te ondernemen in hun directe omgeving. Hi, mijn naam is Mitchell Isaias. Ik ben 23 jaar en ik studeer bedrijfskunde aan de Vrije Universiteit. Daarnaast ben ik ook werkzaam, ik heb een bijbaantje en ik ben voorzitter van studentenvereniging New Urban Collective. Samen met 22 andere studenten heb ik de afgelopen 2 maanden elke zaterdag van 11 tot 4 CITO-training en personal coaching gegeven aan groep 8 leerlingen in Amsterdam Zuidoost. En we doen het gewoon met ons hart, we doen het met veel passie. Hallo, mijn naam is Sneek Amelink, 24 jaar en afgelopen zomer ben ik afgestudeerd aan de Johan Cruijff University. Samen met een collega en vriend heb ik 2 jaar geleden Stichting Culemborg in Beweging opgericht. Wij organiseren sportieve en educatieve activiteiten voor de gemeente Culemborg. Dit geeft ontzettend veel voldoening en is erg leuk. De afgelopen 3 maanden hebben we 2 sportdagen georganiseerd en het was een succes. Tanja, wij zijn het zat van de Small Four. De student wordt veel te eenzijdig in het nieuws gebracht en in beeld gebracht. We zijn het helemaal zat, maar wat ga jij hier nou aan doen? Ja, ik vind het een hele goede vraag. Maar natuurlijk, ik kan me heel goed voorstellen dat jullie als studenten boos worden. Want er wordt van jullie gezegd, nou, het zijn allemaal bierzuipende, lallende types. Terwijl er gewoon veel meer studenten zijn die ook naast het bierzuipen natuurlijk wel gewoon heel veel doen voor die samenleving. En eigenlijk vind ik het heel belangrijk dat ik als politica jullie daarin ondersteun. En dat kan ik door een aantal dingen. Ja, ik ben politica, dus ik kan een aantal dingen doen rond wetgeving. Ik kan ervoor zorgen dat er mondelingen en schriftelijke vragen worden gesteld. Maar dat is heel erg saai. Wat misschien nog wel veel leuker is, is dat ik debatten gaan organiseren samen met jullie, maar wellicht ook gaan nadenken over hoe kunnen we die hbo's en de universiteiten zodanig stimuleren dat ze dat sociaal ondernemerschap van die studenten maximaal weten te, ook voor jullie weten te optimaliseren. Nou, dus als ik zo naar jouw boosheid kijk, dan voel ik die ook mee met jou en denk ik, weet je wat, laten we er samen voor gaan. Laten we samen ervoor zorgen dat Nederland ziet dat er ondernemende studenten staan, hier in Nederland zijn, die echt gaan voor een beter Nederland.